Zaterdag 12 juni, welkom bij Omroep Zeeland. Fijn dat u kijkt. Straks het weekoverzicht van het Zeeuwse nieuws. Maar eerst het laatste nieuws van deze zaterdag. Een grootschalige grenscontrole gisteren bij Sluis. Met dit apparaat werd bijvoorbeeld gezocht naar verborgen ruimtes voor het vervoeren van drugs. De 10 uur durende controle was een samenwerking tussen de Nederlandse en Belgische politie, marechaussee en douane. Er zijn 13 bekeuringen uitgedeeld aan bestuurders die reden onder invloed of zonder geldige papieren rondreden. Naast het zoeken naar drugs was de controle ook gericht op mensenhandel. Het is misschien wel een beeld, ja, bij ons komt dat niet voor, maar dat is dus echt niet het geval. Dat komt overal voor, ook in Zeeland. Mensenhandel komt voor bij buitenlanders die in Nederland werken, maar ook in de seksindustrie en het criminele circuit. Afgelopen jaar werden al bijvoorbeeld ruim 10 slachtoffers van mensenhandel ontdekt bij drugslabs in Zeeuws-Vlaanderen. Het voordeel van deze actie vind ik wel dat heel veel diensten samenwerken. Want ik denk dat we echt als overheid en als gezamenlijke overheidsdiensten de krachten moeten bundelen, informatie moeten kunnen delen om onze blik te openen wat er allemaal gebeurt. Ondanks dat de politie helemaal niets vond, was de actie volgens de politie geslaagd. Er is informatie ingewonnen die voor de toekomst bruikbaar is om criminele activiteiten op te sporen. Bij een steekpartij in een woning in het centrum van Goes zijn gisteravond een 28-jarige en een 31-jarige man gewond geraakt. De politie hield de 39-jarige Goesenaar aan. De melding van de steekpartij kwam iets voor middernacht. In een woning aan de Pientorenstraat zou gestoken zijn. De gewonde mannen zijn met een ambulance naar het ziekenhuis gebracht. Wat er zich precies in het pand heeft afgespeeld is nog onderwerp van onderzoek. In de omgeving van de woning is met een politiehond gezocht naar bewijsmateriaal. De verdachte was onder invloed van alcohol, zo bleek uit een blaastest. Hij is ingesloten. 15 wielrenners hebben vandaag de Memorial Theo Schouwenaar gereden. Dat is de 100 kilometer lange route van de Ride for the Roses in Zeeland, die naar penningmeester Schouwenaar is vernoemd. Hij overleed 29 april vorig jaar aan kanker. Ik vond Theo altijd een nobele man, correct, vriendelijk en ja, zulke mensen mis je toch. Dus dat zal ik op deze rit ook doen. Omdat wij Theo goed gekend hebben. En daarnaast dat mijn zoon Justin een grote affiniteit heeft met alles wat er gedaan wordt voor kanker. Omdat hij zelf, toen hij 14 was, ook getroffen werd door deze verschrikkelijke ziekte. Theo was een vriend. En dat niet alleen, het was een vreselijk goed mens. Altijd in de weer om geld op te halen voor KWF, voor de Delta Ride, voor de Ride. Vanwege corona konden er maar 15 mensen op uitnodiging meedoen aan de rit. En er werd niet alleen gereden door de kleine groep fietsers, ze hebben ook geld ingezameld. Dat hebben we gedaan, met een klein groepje vanwege corona, maar toch proberen wat geld te verdienen. Ik weet zeker dat als Theo boven meekijkt, dat hij zegt van jongens, goed gedaan. De deelnemers aan de rit hebben zo'n €2600 verzameld voor KWF kankerbestrijding. En misschien dat daar vandaag zelfs nog wat geld bij is gekomen. Wie wordt de 20ste kinderburgemeester van Goes? Vanmiddag kon op de Grote Markt iedereen zijn stem uitbrengen op zijn eigen favoriet. Tuurlijk stem ik voor mijn kleindochter. Ik kwam net een hele enthousiaste opa tegen en die heeft het voor zijn kleindochter verteld dat ze voor het milieu was en voor minder afval. En daar werd ik helemaal enthousiast van. Borden of een kar met bloemen. Kandidaat kinderburgemeester probeerde van alles om maar zoveel mogelijk stemmen te krijgen. Ik wil veel bewegen, ook in klassen. En ik wil dat kinderen veel gaan lezen. Mijn slogan is, stem op mij, dan maak ik mens, dier, milieu blij. Volgende week wordt bekend wie de nieuwe kinderburgemeester wordt van de gemeente Goes. Bijna 100 van dit soort palen staan er op de grens van Zeeuws-Vlaanderen en België. En vandaag was er langs die palen een toertocht. De Grenspalen Klassieker is een initiatief van Jos van Emden, wielrenner van team Jumbo-Visma en oud-prof-wielrenner Bram Tankink. Die palen die hebben ze er in 1843 niet voor niks neergezet natuurlijk. Dus er wordt toch eens tijd dat ze een keer in het zonlicht komen te staan. We kwamen op onze fietstochtjes heel vaak grenspalen tegen. Dus zo is het echt een beetje ontstaan. En Jos heeft er een sport van gemaakt om ze allemaal te vinden. En heeft hij ons weer meegenomen. Je moet toch elke dag de fiets op. En het is niet altijd mooi weer en je hebt niet altijd evenveel zin. En als je dan denkt van ik ga die en die paal zoeken, dan ben je toch weer een paar uur weg. En dan is de training toch makkelijker voorbij gegaan.
De grenspalen lopen langs de hele grens van Nederland met België. Naast Zeeland zijn er later dit jaar ook nog etappes in Limburg en Brabant. Maar vandaag fietsten er meer dan 200 deelnemers over de Zeeuws-Vlaamse wegen. Ja, lekker, prima. Hele mooie route, weinig verkeer. Dus ja, perfect. En heel leuk om echt al die grenspalen steeds te zien. Dat vind ik echt heel gaaf. Zijn jullie vaker in Zeeland ook al wezen fietsen? Nou, niet echt in deze omgeving, dat niet. Maar ja, wel op de stranden doen we wat strandraces en dergelijke. Ook in Zeeland. Maar dit is andere koek en ja, hartstikke leuk. In juli komen de deelnemers van de Grenspalen Klassieker nog 1 keer terug. Voor de echte bikkelaars wordt dan de tocht gereden vanaf de eerste grenspaal in Limburg tot aan nummertje 369 bij Retrangement. Het was echt een prachtige zonnige dag vandaag, al ging die niet zo zonnig van start. Er waren wat wolkenvelden aanwezig, maar gelukkig in de loop van de dag klaarde het er wat op en waren er flinke zonnige periodes. De temperatuur die steeg naar ongeveer 22 graden. Nou, de wind die werd west tot noordwestelijk en aan zee matig tot eventjes vrij krachtig. Nou, komende nacht gaat de wind liggen, dan wordt die zwak vanuit uiteenlopende richtingen. Het is helder en het koelt af naar ongeveer 10 graden. Echt ideaal om even je huis af te laten koelen. Morgen hebben we te maken met nog meer zon en temperaturen die weer stijgen richting de zomerse 25 graden. Echt heerlijk weer om eventjes naar het strand te gaan of op een terrasje te zitten. Maar smeer je goed in, want je kan al binnen 10 minuten verbranden. Morgen verwacht ik zonkracht 8. De dagen daarna zien er mooi uit, met veel zon. Temperaturen die weer rond de zomerse 25 graden uit gaan komen. Op woensdag dan eventjes de klapper met temperaturen die richting die tropische 30 graden gaan stijgen. Dat wordt dan weer afgestraft, want de dagen daarna kunnen er weer enkele onweersbuien voorkomen. En tot zover het korte weerbericht en ook het korte nieuws van deze zaterdag. Meer Zeeuws nieuws vindt u altijd op onze site. Zometeen het weekoverzicht van het belangrijkste nieuws in Zeeland. Tot zometeen.